En hij kreeg niet meer een bal en hij deed zo en dat is helemaal niks voor hem en hij was bang en zo. En toen kwam hij huilend van het veld af. Ze dacht hij moet wennen. En dus volgende keer weer, maar weer huilend van het veld af. En die jongetjes deden ook een beetje vervelend tegen hem. Want hij was ook de kleinste en de jongste, dus het waren een beetje een pesten en zo. Toen zei ze van, Jesse, vind je dat ook wel leuk? Nee, ik vond het helemaal niet leuk. En wat vind je dat wel leuk? Achter de goal staan, zei hij. Achter de goal staan. Dus hij heeft omgedraaid en ging weer achter de goal en iedereen was happy. Nou ja, dat gevoel moet je natuurlijk hebben. En dat betekent eigenlijk, dus wat ik al vertel over die moeder, die is natuurlijk ongelooflijk belangrijk, maar de elftalleider, de trainer, die moet dat ook een beetje in de gaten hebben. Die moet in de gaten leren krijgen van waar kinderen van komen, wat kinderen vinden, hoe kinderen met de sport omgaan en waar ze naartoe zijn. Elk kind heeft een eigen laadje, zou je kunnen zeggen. En als je voor iedereen hetzelfde laadje gebruikt, dan mis je een hele hoop. Dus eigenlijk moet je proberen om elk laadje goed open te trekken. Dus moet je kijken naar hoe ze handelen, hoe ze zich gedragen, of ze vrij zijn, of ze het plezierig vinden, of ze een keer geklierd worden. En wat je daarmee doet, nou dat is een kwestie van heel goed kijken, heel goed waarnemen. Niet altijd erboven staan en schreeuwen, maar juist misschien wel wat afstand houden en dan er goed naar kijken. Dus moet je kwaliteit hebben. En kwaliteit is weer anders dan verstand van voetballen. Kwaliteit is A, voetballen mooi vinden, B, om kinderen geven, dat is weer anders dan van houden, maar erom geven, dus er belang bij hebben, het leuk vinden om te doen en dan samen er heel veel plezier aan beleven. En als je dat uitdraagt, dan draag je eigenlijk de KN en de sport uit, denk ik. En het is niet zo ingewikkeld. En bij de KN en de sport gaat het om dingen heel herkenbaar te maken, dingen duidelijk te maken, zodat